situaties. Heer, dat uw bloed en uw woord zal vloeien over de gemeentes. Heer, en ook in ons eigen gemeentehuis. Heer, dat men tot de Heer zal komen. Heer, dat ook onze burgemeester tot Jezus zal komen. Op dit moment, Heer Jezus. Dit is niet zomaar iets, Vader. Dit is de dag die u ons heeft gegeven. Om aan u dit te proclameren, Vader. Dat u de weg, de waarheid en het leven bent. Dat u een levende God bent, Vader. Vader, mensen zeggen dat de kerk de doden was opgeschreven, Vader. Maar u leeft, Vader. U leeft, u leeft. En alle ik proclameer, Vader, dat botten zullen opstaan en weer tot leven komen, Vader. Zoals u tot leven bent gekomen, Vader. Heilige Geest, ga door deze plek. Ga door deze park. Lord Jesus, your will shall be done, that every heart will come to repentance in this place. Are you ready to receive? Are you ready to receive the fire that God is bringing down? The Holy Spirit is going to rain down fire from heaven. Are you ready to receive in your heart what God is giving to you? Come, Holy Spirit, Lord Jesus. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Revival begins with you. Are you ready to receive the fire? Are you ready to take it home? Are you ready to keep the fire burning on your altar? Are you ready to receive it? Open your hearts. Come, Lord Jesus. Come reign with your presence, Lord. I thank you for your presence. Thank you, Jesus. Lord. Thank you, Father. We praise you. We honor you. Lord, we worship you. Have your way, Lord, Holy Spirit. Have your way, Holy Spirit. Have your way, Holy Spirit. Take over this place. Take over this place. Take over all the hearts, Lord. Open the hearts right now. Open the hearts right now, Holy Spirit. Oh, have your way, Holy Spirit. Touch everyone over here. Touch everyone. Touch every heart over here. Oh, Lord, thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Lord. Thank you for this wonderful moment. Thank you for this amazing moment, Lord. Oh, and if He's so loving and He fills your heart so much, why do I need to do anything else? But this is the best place to be, is in God. En ik dacht, als God mijn hart zo vult en als hij zo vol in mij is, waarom moet ik dan ergens anders zijn dan bij God? Dit is de plek waar je moet zijn. So I felt if I can be anywhere I want and I have God, and it's fine because He's the one I'm coming home to. En dan dacht ik kan overal zijn waar ik wil en dat is bij God, want Hij is degene waar ik naar thuis ga. Amen. But I was on the floor by the fire and the power of God. Maar ik was op de vloer door het vuur en de kracht van God. The very moment I made Jesus my Lord. Het moment dat ik Jezus mijn Heer maakte. Holy Spirit came. Heilige Geest kwam. And He changed everything. En Hij veranderde alles. In one moment. In één moment. What are you waiting for? Waar wacht je op? Today can be your moment. Vandaag kan het jouw moment zijn. You got stuck. Verstandelijk argument kon mij overtuigen. Not a single rational argument could convince me. Maar God laat zich niet vangen. But God doesn't let Himself get caught up in that. En Hij raakte mij op de enige manier. And He touched me in the only way. De enige manier waar ik nooit weerstand kon hebben. The only way I couldn't have any resistance. Hij raakte mij vol in mijn hart. He touched me fully in my heart. En ik wist vanaf dat moment. And I knew from that moment. Hij bestaat.